We zijn vandaag op onze nieuwbouwlocatie in Etteleur, waar een state-of-the-art warehouse in aanbouw is. Met deze uitbreiding komen we in Etteleur uit op 50.000 vierkante meter opslagcapaciteit en ook meer dan 100.000 palletplaatsen. Met dit nieuwe state-of-the-art warehouse dragen we bij aan onze kernwaarden, waarbij we investeren in onze toekomst en in onze klanten en vooral ook bijdragen aan duurzame opslagbehoeftes voor onze klanten.